wilde graag verder gaan met het tweede deel van het programma. En dat begint weer met een stuk van de lezing die ik ook gisteren heb uitgesproken bij Perdu in Amsterdam. En dit heet een bliksemschicht in de nacht. Alles kan een bron zijn voor poëzie, haar uitgangspunt. In een hypergevoelige geest lichten de dingen op, vinden ze weerklank. En ze maken de geest vatbaar voor poëzie. Dat gebeurt in mijn gedicht. Deze ervaring is moeilijk onder woorden te brengen. En als je er alleen over hebt horen vertellen, het niet zelf hebt meegemaakt, kun je er eigenlijk geen voorstelling van maken. De dingen doen zich in je voor, evenals de ervaring van de dingen. En ook ben je bewust van een geestelijke dimensie en een vermogen dat verband houdt met die gevoeligheid. Het is een unieke, persoonlijke ervaring. Zo probeer ik het voor mezelf te verklaren. En ik begreep op een bepaald moment dat dit oplichten van de dingen hetzelfde is als de epifanieën van Joyce, ogenblikken van geestelijke verlichting. Ik heb meegemaakt dat een hoogleraar aan de Spaanse universiteit Joyce hierom bespotte. Maar ik wist dat hij geen idee had waar hij het over had. Want het was mij overkomen in mijn gedichten. Of beter gezegd, ik had mijn gedichten daarmee gemaakt. Illumination and Nightglare heet de autobiografie Carson McCullers. Verlichting en nacht en gloed. De gloed, El Fulgor, is ook de titel van een dichtbundel van José Ángel Valente, wiens uitdrukking ik in mijn laatste boek gebruik. En die door Jean-Luc Breton, een Franse criticus die zeer goed is ingevoerd in mijn werk, is vergeleken met het begrip epifanie van Joyce. Gloed. Gloed of verlichting, in de nacht. Want het kan gebeuren in de nacht, als een bliksemschicht. De nacht die heerst in het hart van de mens, maar dat door die schicht verlicht kan worden. De diepst verborgen laag van ons gevoel, onder alle rokken van de ui van het dagelijks leven. Lagen die we nodig hebben om ons te vermommen en het leven te dragen. Het stromen van de poëzie. Het gaat in mijn poëzie vaak over het stromen van de poëzie. Want het is een poëzie die op zichzelf en op het dichterschap reflecteert. Zowel de vroege als de latere poëzie. Het eerste woord na 20 jaar, dat heb ik nog niet gezegd, maar deze poëzie is dus jeugdpoëzie. Vervolgens 20 jaar helemaal niks. En toen in 2009, toen begon het eerst te borrelen en opeens kwam er een enorme productie op gang van bijna 1000 gedichten in ongeveer 3 maanden tijd. En dat kabbelde daarna, dat dempte een beetje uit, 2010, 2012. 2012 was het weer helemaal weg en afgelopen najaar begon het weer zo op te komen. Dus over een paar jaar zal er wel weer ik vermoed een dichtbundel verschijnen met ook die poëzie. Heb je nog druk? Nou, Heb je nog druk? Ja, dat is een ander verhaal. Nou ja, maar het eerste woord na 20 jaar stilte was escribo, ik schrijf, in een proza gedicht. Proza waarvan je pas later merkt dat het eigenlijk een gedicht is. Het was alsof de poëzie haar eigen rentrée volvoerde. Het was het eerste gedicht van een reeks van 942, als de eerste stappen in de mist of in de sneeuw, zoals ik het ergens noem. Enkele gedichten verspreid over een aantal dagen vanaf eind februari tot begin maart 2009. Waarna het vanaf 12 maart plotseling overvloedig begon te stromen. Hoe dat kan gebeuren? Ik heb daar wel eens over gesproken. Onder meer in de inleidingen van mijn boeken en tijdens boekpresentaties. Maar de waarheid is dat ik er nog steeds niet achter ben. Het is en blijft voor mij een mysterie. De gedichten vormen één geheel, ondanks dat ze in 4 delen integraal zijn gepubliceerd. Dat was ook de conclusie van de Hispaniste Giuseppe Bellini aan de Universiteit van Milaan tijdens de presentatie al daar van het laatste deel. Het was van begin af aan ook de mening van mijn Italiaanse vertaalster Amarante Sbarbella. Zij schrijft in het artikel Santiago Montorio tussen kunst en leven.
Cesare Pavese stelde dat een dichter zijn werk als een groter geheel zou moeten opvatten. En zo kunnen we deze verzameling van Santiago Montorio lezen als één vibrerend, levend bouwwerk. Unos poemas. Vamos a leer algunos poemas, conversar un poco para explicar lo que se nos ocurre a partir de ellos y caminar hacia un poco el final. Ja, dus we gaan nog 2 reeksen lezen. We gaan eerst 5 gedichten lezen. Dan zal hij daar nog iets over vertellen. En dan komen er tot slot nog gedichten die zijn met z'n tweeën zullen voordragen. En ik heb een aantal tips aan de voordragers heb ik doorgegeven, dus dat komt heel goed. Ja. Toch? Ja. Dori? Ja. Póstumo. De todos mis amigos, yo tuve la muerte más extraña. Con el alma dislocada fui silencio por la página. Postuum. Van al mijn vrienden stierf ik de merkwaardigste dood. Met ontwrichte ziel werd ik stilte over de bladzij. El pan nuestro. Pagina 116 trouwens. Despacio era como caías de la noche y despacio como yo soñaba con matarte, aunque ya más tarde comprendí que ninguna de estas cosas tenía la más mínima importancia porque en la distancia que mediaba entre tu amor y mi amor, cada día los dos nos desangrábamos. Ons dagelijks brood. Traag kwam je uit de nacht gevallen en traag droomde ik hoe ik je doden zou. Al begreep ik later wel dat dit er allemaal volstrekt niet toe deed. Want in de afstand die er lag tussen jouw liefde en de mijne, bloedden we beiden dagelijks dood. Pagina 154. Perfil. De vuelta de todo pero sin necesidad de haber ido a ningún sitio. Así carcomo la tarde, así he afrontado la vida. Hasta mi egoísmo, lo único que algunas noches tan cierto parecía, resultó que era mentira. Sorry, het is pagina 143. 142, 143, ja. Profiel. Alles wel meegemaakt zonder ooit ergens heen te hoeven gaan. Zo knaag ik me door de middag, zo sloeg ik me door het leven. Zelfs mijn egoïsme, het enige wat soms 's nachts zo echt leek, bleek een leugen. En nu wel pagina 104. Pagina 154. Ja. Canción de cuna. Si se van las noches, también se van los días. Si ayer aún no se ha ido, es que mañana del todo aún no ha llegado. Tal como se va el vivir, se va el dolor. Y del tiempo no queda sino el deseo de que sobre nuestros nombres arte y vivir naufraguen. Wiegelied. Als de nachten verstrijken, verstrijken ook de dagen. Dat gisteren nog niet voorbij is, komt doordat de ochtend nog heel niet is gekomen. Zoals het leven verstrijkt, verstrijkt de pijn en van de tijd rest niets anders dan de wens dat op onze namen kunst en leven schipbreuk lijden. Pagina 152. La industria del corazón. Un hombre decente que legión de exilios no puede llegar a ser capaz de padecer sin salir jamás de casa. Het nijvere hart. Een fatsoenlijk mens. Hoeveel ontheemding kan hij eigenlijk wel niet leren verduren zonder ooit zijn huis te verlaten? En cuanto a estos poemas, luego leeremos algunos más para terminar. Estos poemas tan heridos de mis 20 años son del año 1987, están escritos hace 80 años, que no son nada, pero como dice el tango, de 20 pues son 10 más. Ahí hemos elegido este poema póstumo, que está escrito cuando yo escribo. Me acuerdo que cuando salió en París el año 2008, un libro semejante a este, porque es una selección de mi poesía de ese tiempo, una hispanista francesa, al hacer una crítica, dijo, y el poeta ha escrito su propio epitafio en el poema póstumo. Yo pensé, hombre, yo aún no estoy muerto, ¿no? Pero pensé que era una observación pertinente, porque hay como una premonición, acaba diciendo, con el alma dislocada fui silencio por la página, de que ese silencio, llegan 20 años de silencio, yo estaba en medio de ese silencio, es el año 2008, no había vuelto a escribir,
Y esta hispanista dijo, bueno, este hombre tuvo la lucidez de escribir su epitafio. Bueno, no sé si esto es una lucidez muy meritoria, pero me llamó la atención y desde luego allí está este poema como cierre de estos poemas del año de mis 20 años. Dit is een soort fascinerend aspect aan de selectie gedichten die we net hebben gelezen. Die dus begint met dat gedicht postuum. Want er zit een pauze van 20 jaar tussen de eerste schrijfperiode en de tweede schrijfperiode. En naar aanleiding van dit gedicht postuum, ik lees het gewoon nog een keer. Van al mijn vrienden stierf ik de merkwaardigste dood. Met ontwrichte ziel werd ik stilte over de bladzij. Dus die criticus die zei, hij heeft zijn eigen grafschrift geschreven. Wat natuurlijk niet klopt, want hij leeft nog. Maar er zit wel een voorvoeling in van die stilte die komt. En dat is wel heel bijzonder eigenlijk. Op deze manier wordt de jeugdpoëzie zeg maar afgesloten. Met de behoefte aan stilte die dan ook 20 jaar aanhoudt. En cuanto a algunos poemas, el amor es una constante en mi poesía, en la que he escrito ahora, en la de mis poemas de juventud. Está también las incomprensiones del amor, las oscuridades del amor, la difícil o a veces casi imposible comunicación con el otro, también en el amor. Eso está en el pan nuestro que hemos leído, está esta violencia, esta distancia, acaba diciendo, cada día los dos nos desangrábamos y este es el pan nuestro del amor, parece. Esto está presente un poco también en Perfil y luego leeremos en Collage este dolor que hay en el amor. Ja, een tweede punt wat hij wil noemen is de liefde en ook de problemen omtrent de liefde, het onbegrip en het niet tot elkaar, zeg maar de communicatieproblemen die horen bij de liefde, de frustratie. En die zit heel duidelijk in dat El Pan Nuestro, ons dagelijks brood, in die eindverse. Want in de afstand die er lag tussen jouw liefde en de mijne, bloeden we beide dagelijks dood. Het zit ook in dat profiel, andere gedicht dat we hebben gelezen. En komt straks nog terug in Collage. Hemos leído dos poemas más, que son del 89, cuando empiezo a escribir de manera más espaciada, son Canción de cuna y La industria del corazón. En Canción de cuna está este arte y vivir naufraguen, la unión, nuestros nombres entre el arte y el vivir, la fragilidad del tiempo, del paso del tiempo. En La industria del corazón, esta persona que está en casa sintiendo que puede sentir sin moverse de su casa todos los exilios posibles. Hay un poema de ese tiempo que también dice que nadie hay más iluso que el viajante, y continúa y dice, porque todo viaje es por el alma. Esta vindicación de que todo es interior, del mundo interior, de la vivencia interior de la que nace la poesía. En die andere twee gedichten die we hebben gelezen, dus dat was Het Nijvere Hart en Wiegelied. Daarin zegt hij met name over het nijvere hart, daar gaat het over ontheemding. Een fatsoenlijk mens, hoeveel ontheemding kan hij eigenlijk wel niet leren verduren zonder ooit zijn huis te verlaten. En dat sluit aan, zegt hij, bij een ander gedicht dat volgens mij niet in de bundel staat. Waarin er wordt gezegd dat niemand zichzelf eigenlijk zo voor de gek houdt als de reiziger. Want alle reizen die... Is dat gedicht? Nee, hè? Nee, dat geloof ik dat hij dat zegt. Want het reizen vindt eigenlijk plaats in de geest. Dus het gaat om innerlijk reizen. En ook de ontheemding, zeg maar, is ook een innerlijke ontheemding. En el primer poema que leeremos a continuación hay una afirmación final, en todo dolor hay algo mío. Esta importancia del dolor forma parte de estos poemas del año 88. No está en el libro, pero el poema que da título al libro que publiqué entonces, el año 90, mi segundo libro, Ética Confirmada, acaba con esta frase: una lengua la crea el dolor y yo he sido una lengua, el modo extraño en que alguien se salva. La poesía como salvación, pero también como superación y que nace del dolor. Está también en este poema que hemos elegido. Kijkt hij vast vooruit naar de gedichten die jullie straks nog horen. De eerste daarvan is Parabola. Parabel van de man die niets merkt op zijn diepste roerzelen na. Dat eindigt met: in ieder verdriet schuilt iets van mij. En hij heeft het nu over dat verdriet en die pijn die in de poëzie zit. Waar ook weer tegenover staat dat de poëzie zelf een reddende werking heeft. Daar is een mooi woord voor. Ja, verlossing. Verlossing, zelfs. ja. Poëzie als
verlossing. Als een leke een manier van de verlossingsleer. Juist, Een leke ja. richting van de verlossingsleer. Reiniging of zo? Nee, van de soteriologie. Oké. Of soterologie. Ja. En leuk of interessant om te vertellen is dat bij een eerdere lezing van de week er was familie van hem bij en die is zeer gelovig. En die zei van, ja maar Santiago, je bent nu aan het zeggen dat de poëzie ons redt, maar dat is voor mij niet waar. God Ja. redt. En toen zei Santiago, ja, maar in het begin was het woord. Hij zei van, dat ligt niet zo ver uit elkaar. Mooi. En ja, dat geloof ik ook. Ja. Leuk. Mag ik nog een vraag stellen? Ja. Heeft Santiago zich dan, misschien begrijp ik dit niet helemaal, ontheemd gevoeld in die 20 jaar stilte dat hij niet gedicht heeft? Is dat een goede vraag? Ja. Volgens mij wel. Ja. Ya, sí, cómo sentiste como una especie de exilio interior durante esos 20 años que nos viviste. Podemos pensarlo así, en el sentido de que se puede contestar de muchas maneras a esta pregunta. Cuando a un escritor escribe, le preguntan por qué escribe, cuando escribe mucho, por qué escribe tanto. Cuando no escribe, por qué no escribe. Gil de Vierma, que dejó de escribir, se hartó y al final dijo, pero ¿por qué me preguntan esto? Si al fin y al cabo lo normal es leer. Puede haber muchas respuestas, pero sí es un tiempo de espera. Luego hemos sabido que es un tiempo de gestación, de acumular nutrientes, porque viene la obra después, pero cuando tú estás en este silencio no lo sabes. Y creo que la respuesta de Gil de Vierma es simpática y tiene gracia. Lo normal es leer, pero no creo en ella. Lo normal para un escritor es escribir. El no escribir es un estado de excepción. Luego hemos sabido que era de alimentación, pero yo no lo sabía. ¿Y si vives un poco en un tiempo de espera o en un exilio? Sí, creo que sí. Y en el no saber, que por otra parte es como se hace arte, ¿no? San Juan de la Cruz hablaba del sin saber sabiendo, así lo hacemos. A veces estamos escribiendo estando callados. Sí, perdona. Ja, goede vraag, duidelijk. Nee, ik begon met zeggen dat er heel veel verschillende manieren zijn om antwoord te geven op de vraag. En ook dat als een schrijver schrijft, dan vragen ze waarom schrijf je. En als een schrijver veel schrijft, waarom schrijf je zoveel. En als hij niet schrijft, waarom schrijf je niet. Maar dat hij wel degelijk... hij noemde het in eerste instantie een soort van tiempo de espera. Dus een soort van wachttijd. Eigenlijk als een soort wachtkamer van 20 jaar. Die blijkt nu of bleek later heel vruchtbaar is geweest. Want hij is daarna natuurlijk weer begonnen en ook meteen in een enorme, toch, iets veel overgaven. Dus achteraf kun je zeggen van ja, dit was een soort van, een vruchtbare stilte. Maar op het moment dat hij erin zat, wist hij het niet en heeft hij het inderdaad wel ook als een soort van, was het ook een soort van ontheemd gevoel. In die zin. En hij had ook nog een criticus aan die dan zei van, God, het maakt het allemaal uit eigenlijk dat schrijven, want het lo normal is leer. Dus eigenlijk de normale staat is lezen, maar daar is het niet mee eens. Hij zegt nee, als je schrijver bent, dan is eigenlijk de normale situatie is dat je ook daadwerkelijk schrijft. Dus het is een uitzondering als je niet schrijft. En Es decir, que en el arte se vive en el asombro. Llega al escribir y es un asombro, pero llega el silencio y también es un asombro. Durante ese silencio yo no te hubiera sabido decir si volvía a escribir o no, no lo sabía. Y también te asombra volver a escribir de esa manera. Me acuerdo que una escritora hispano-mexicana, Angelina Muñiz Uberman, una niña del exilio, tiene 80 y pico años, yo había vuelto a escribir estos casi 1000 poemas y le dije, asombrado yo mismo, fíjate Angelina, me he estado 20 años sin hacer nada y en unos meses he escrito 1000 poemas. Y ella, como enfadada, me atajó y me dijo, esos 20 años no estabas sin hacer nada, estabas trabajando. Pero claro, uno no lo sabe. Y uno olvida sus sabidurías y sus olvidos. Hay un poema del anarquista de las bengalas que dice, a todas horas trabajo, en especial cuando la gente afirma que no hago nada. Y eso lo escribí a mis 20 años. La vivencia del arte y de la poesía especialmente,
es vida espiritual y tiene cauces impensados. Y uno no los conoce muy bien. Ja, dat zei hij inderdaad net ook aan het einde van het eerste gedeelte van het antwoord. Dat er ook die twijfel, en nu gebruikte hij het woord verbazing of verwondering, wat erbij zit. Dat ook bron is van de kunst en van het schrijven. Dus dat ook het niet weten of je ooit nog zult schrijven, maakt zeg maar deel uit van het schrijven. En hij vertelde hoe hij aan een, als hij dan weer begint met schrijven, ineens bijna 1000 gedichten schrijft. En dan zegt tegen een bevriende dichter van, ja, wat is dat raar, 20 jaar niet geschreven en dan ineens komen er 1000 gedichten uit. En dan zegt zij, ja, dat is omdat je niet 20 jaar niet hebt geschreven. Je hebt 20 jaar eigenlijk geschreven. Het komt nu op papier, zeg maar. En hij heeft zelf ook weer een gedicht uit de jeugdpoëzie waar ook dat idee precies weer in zit. Dat gedicht kan ik voordragen. Dat is is leuk. een van de gedichten die niet in de bundel staan. En die ik pas nadat ik de bundel had gepubliceerd dacht, hé, wat is dit eigenlijk een mooi gedicht. Dit wil ik vertalen. Nou ja, toen was de bundel eraf. Dus zal ik de vuurwerkanarchist. Ja. El anarquista de las bengalas. Voy a leerlo en holandés. Muy bien. De vuurwerkanarchist. Ik ben de vuurwerkanarchist. De enige echte, die blijft en voorbij gaat. Ik heb namen gehad waarin de vruchten van vreemde harten sliepen. Ik ben voortdurend aan het werk. En vooral wanneer mensen beweren dat ik niets doe. Ik kan mijn ziel wassen boven papier en leegte. Tijdbommen plaatsen in de steden die ik voel rusten op mijn schouders. Zonder erg een liefde plagen die ik afstandelijk verbeeld. En door dat alles overal blijven nadat ik ben weggegaan. Want ik ben de vuurwerkanarchist. Telkens wanneer ik er een afsteek, doven jouw hart en het mijne. Ja. Ja. Quedan de los poemas que vamos a leer. Por la tarde gris está el color gris en el título. Un gris ya es menos oscuro, parece que es más suave. Estos poemas del 88 son más melancólicos, más dulces, está todo como más suavizado. A Giorgio en el libro, estampa relativa a mis tardes de domingos, también es una tarde de tedio, una tarde gris. Y este paso del tiempo, este tedio, este deterioro está también en collage. Ja, dus nog met betrekking tot de laatste gedichten die straks horen. Por la tarde gris is in het Nederlands Door de grijze door de middag. grijze middag. Daarover zegt hij, ja, grijs is al niet meer zwart. Dus dat is al minder donker, minder duister. Sowieso zijn die gedichten uit die periode wat zachter, wat melancholischer, niet zo donker. En dan het thema van de tijd, dat is eigenlijk ook een heel belangrijk terugkerend thema, het verstrijken van de tijd. Waarin hij ook al vooruit loopt als jonge dichter op een dan nog niet bestaande oudere versie van zichzelf, denk ik. Maar dat zit ook weer in collage, een ander gedicht, het derde gedicht, dat straks nog volgt. En este poema que leeremos, collage, empieza con un verso, lo digo porque quizá para un lector que no es español es una referencia, una resonancia que puede no tener. Empieza diciendo, ligeras cruzan las edades, hay quien las cuenta en días, edades ligeras. Y esta estrofa primera acaba diciendo, hablando del perezoso vivir animal de la costumbre. Entonces yo escribo estos 4 versos y empiezo el siguiente. No sé por qué los versos que ahora escribo parecen versos clásicos. Bueno, el poeta dice las verdades a medias, porque quizás sí que lo sé. Hay unos versos muy conocidos de Garcilaso, que es una de las expresiones más conocidas para un español del carpe diem y la expresión de la fugacidad del tiempo, que dicen, marchitará la rosa el viento helado, todo lo mudará la edad ligera, por no hacer mudanza en su costumbre. Esto un lector español lo tiene en el corazón, como tiene las coplas de Manrique u otras cosas. En este verso sale la edad ligera y sale la costumbre. Quizá por eso yo digo, no sé, sí que lo sé, porque le recuerdan a los de Garcilaso. Dit ga ik niet helemaal goed kunnen vertalen. Dat vrees ik ook niet. Er zat een heel lang citaat in wat ik niet zo uit mijn hoofd kan reproduceren. Maar met betrekking tot collage. Daarin in de tweede strofe begint met, ik weet niet waarom de versen die ik nu schrijf op klassieke versen lijken. En daarvan zegt hij, ja, dat is eigenlijk een beetje gejokt, want ik weet het best wel.
Want het is een referentie naar versen van Garcilaso. Die, elke Santiago in elk geval heel present heeft. Hij zegt zelf, elke Spanjaard heeft dat present, maar dat weet ik niet zeker. Maar goed, dat is dus een homenaje también, ¿no? Sí, Ja, también. een eerbetoon ook aan Garcilaso. También, desde luego. Hemos elegido como último poema Boceto del artista adolescente y jubilado, que puede hacer bien de despedida por muchas cosas. Su primer verso dice: como he tenido éxito, estoy completamente abatido. Este abatimiento fue real y fue una de las causas que me llevó al silencio. Aunque parezca inverosímil, yo viví como un desgarro el publicar un primer libro, el publicar esta poesía tan dolorosa, y fue una de las causas que me llevó al silencio. Y también la convicción, como dice Cioran, que todo éxito es un malentendido. Hay algo de vulgar y de grosero en el éxito. Y está en otros poemas y en otros, es una constante este desprecio por el éxito y esta vindicación del fracaso. Hay un poema aquí, en este libro, donde quizá el autor explica por qué nunca quiere celebrar su cumpleaños. Mi cumpleaños es mañana y en este país pasará desapercibido, ya lo sé. Esta vez no habrá celebración. Pero en la segunda estrofa empieza con un verso que dice: solo la derrota puede llegar a tener forma de plaza. La plaza parece un lugar agradable, un lugar de encuentro, algo que nos espera. Y hay otro poema que dice más o menos que siempre he estado convencido de que lo único decente que puede hacerse en esta vida, que fracasar es lo único decente que puede hacerse en esta vida. O sea que este poema empieza con algo muy verdadero que puede encontrarse en otros poemas. Nou, dan met betrekking tot het laatste gedicht. Schets van de kunstenaar als gepensioneerde jongeman. Daarvan is het eerste vers: nu ik succes heb gekregen, ben ik volledig van de kaart. En daarvan zegt hij, ja, dat is eigenlijk wat mij tot die stilte heeft gedreven. Dat succes en het soort van wantrouwen wat hij ook voelt naar succes. Het idee dat succes ook banaal is of vulgair op een bepaalde manier. En toen, even kijken, dan verwijst hij naar een ander gedicht. Dat staat op pagina 67. En dat heeft de titel waarin de dichter mogelijk uitlegt waarom hij nooit zijn verjaardag wil vieren. En toen moesten we lachen, want zijn verjaardag is morgen. En hij zei, ja, dat zal in Nederland niemand merken, want we hebben een andere verjaardag te vieren. Maar de zin waar hij het eigenlijk over wilde hebben in dat gedicht, dus op pagina 67, is: alleen de nederlaag kan de vorm van een plein aannemen. En in het Spaans is dat woord la derrota. En hij zei, daarover zegt hij ook, van hij heeft ook het idee dat tegenover dat zeg maar dus het succes, wat dan een beetje verdacht is, staat zeg maar de nederlaag en het mislukken. En daarover zei hij van ja, het enige decente dat je misschien wel in je leven kunt doen is mislukken. En dat, daarom wil hij ook eindigen met dit gedicht. Este poema, este artista adolescente y jubilado, las dos cosas a la vez, y que expresa las dos cosas, está también la incomprensión de la familia del artista ante su vivencia del arte, que aparece en muchos otros poemas, y la determinación final, el verso final es: pero no pienso escribir más tiros. Hay una correspondencia con Clash sobre esto. Viene a decir que un poema es un tiro, es un disparo, tal fuerza tiene, ¿no? Escribir es disparar. Y que no piensa hacerlo más. Y esta voluntad, esta decisión anuncia un desistimiento. Y en la nota final, Aclaraciones para confundir, de este libro de los poemas del 88, se habla de que se expresa una vocación claudicante y que es militantemente claudicada. O sea, anuncia este abandono del escribir, quizá por no creer en su función salvífica más, por el dolor o el desgarro de dar a conocer esta intimidad, por varias cosas, y este poema que presenta todas estas cosas me parece que de manera bastante definitiva. Dus het slotgedicht wat we zullen horen, die schets van de kunstenaar als gepensioneerde jongeman. Enerzijds zit daar ook, moet je daar ook denken aan zeg maar, het onbegrip of de reactie van het gezin zeg maar, of van familie op het kunstenaarschap. De onbegrip in die zin. En dat dan leidt tot een soort van oké, maar dan schrijf ik niet meer. En de laatste versen zijn in de vertaling van Klaas, maar geen denken aan dat ik nog één klap schrijf. En daarvoor zei hij dat in het Spaans zie je daar het woord tiros.
En daarna had hij het ook over Disparo. Ja, dus het is echt een soort, het komt met geweld eruit eigenlijk, zo'n gedicht. Maar er zit dus een weigering in. Hij wil niet verder. Hij wil niet verder met schrijven. En dat gebeurt dan dus ook niet. Muchas gracias. Vamos a leer estos poemas con claves. 118. Parábola del distraído de todo menos de lo más hondo de sí mismo. Tengo mucha imaginación, pero en general no la uso. De mi propio infierno no huyo. ¿Para qué va a contar uno historias que no tengan que ver con uno? En todo dolor hay algo mío. Parabel van de man die niets merkt op zijn diepste roersel na. Ik heb veel fantasie, maar gewoonlijk maak ik er geen gebruik van. Voor mijn eigen hel vlucht ik niet. Waarom zou je verhalen vertellen die niet over jezelf gaan? In ieder verdriet schuilt iets van mij. Por la tarde gris. Pagina 120. Por la tarde gris. Escribimos los que escribimos lo que el tiempo nos permite y el corazón nos deja. Algunos para colmo decimos la verdad porque resulta más sencillo y da menos trabajo. Así he hecho varios cuentos en verso y con poemas algunas dolorosas novelas. Pero creo que si hoy hiciera otra sería una novela falsa porque ya no sería un desespero. ¿Qué no hacer? Me digo. Ahora el secreto consiste en no hacer. No sea que si empezamos algo nos creamos importantes y corramos el inútil riesgo de acabarlo. También es verdad que luego pienso que es una lástima que me tome las cosas de este modo, y estoy confundido unos minutos, pero enseguida considero que hay gente sin ambición y que no puede esperarse gran cosa de un tipo que no ha leído a Fernando Pessoa ni tampoco El nombre de la rosa. Así navego hundido por la tarde gris, y muy tranquilo voy silbando mientras pienso que lo que está bien y lo que no también. Door de grijze middag. Wij schrijven wat de tijd ons toestaat en het hart ons laat. Sommigen van ons zeggen zelfs de waarheid, want dat is eenvoudiger en kost minder moeite. Zo schreef ik enkele verhalen in dichtvorm en in verzen een aantal treurige romans. Maar ik denk dat als ik er nog eens schreef, het een neproman zou worden, omdat het niet langer uit wanhoop was. Want niet doen, zeg ik bij mezelf. Nu schuilt het geheim in niet doen. Zodat we niet, als we ergens aan beginnen, onszelf belangrijk gaan vinden of onnodig het risico lopen het ook af te maken. Ook vind ik het direct daarna wel jammer dat ik er zo in sta en eventjes raak ik van mijn stuk. Maar meteen bedenk ik dat de mensen zonder ambities zijn en dat je niets bijzonders kunt verwachten van iemand die Fernando Pessoa of de naam van de roos niet gelezen heeft. Zo dobber ik door de grijze middag. En rustend fluitend denk ik, wat oké is oké, en wat niet oké is, ook. Ja. Collage. Sí, collage. 136. Collage. Ligeras cruzan las edades, hay quien las cuenta en días, y a través de su lluvia y su ceniza cada vez más difícil resulta el resistirse al perezoso vivir animal de la costumbre. No sé por qué los versos que ahora escribo parecen versos clásicos, y total para decir que si después de tanto tiempo aún hoy aprieto tu recuerdo entiendo que estoy condenado a naufragar todos los días, con la vejez que da el saber que aunque me he equivocado en todo, esto es algo que especialmente he hecho en lo que más quería. Collage. Zakjes verstrijken de levensfase. Er zijn er die ze in dagen tellen. En door hun as en regen heen is het steeds moeilijker weerstand bieden aan het luie leven van een gewoontedier. Ik weet niet waarom de verzen die ik nu schrijf op klassieke verzen lijken. En dat alleen om te zeggen dat als ik na zoveel tijd vandaag nog hecht aan jouw herinnering, ik begrijp dat ik veroordeeld ben iedere dag te gronden te gaan met de ouderdom die doet beseffen dat hoewel ik me in alles heb vergist, ik dit vooral heb gedaan in iets waar ik het meest van hield.
pagina 126. Boceto del artista adolescente y jubilado. Como he tenido éxito, estoy completamente abatido. Por primera vez nadie se queja de que me levante a la hora de las comidas. En casa hasta se interesan por si escribo y podrías dedicarte al teatro. La gente que ha hecho dinero, con lo de las giras. Bien se ve que mi familia vive anclada en tiempos antiguos, pero como he hecho siempre con todo el mundo, yo les digo que sí a cualquier cosa. Hago ver que les atiendo muy en serio y a veces hasta les sonrío. Pero no pienso escribir más tiros. Schets van de kunstenaar als gepensioneerde jongen. Nu ik succes heb gekregen, ben ik volledig van de kaart. Voor het eerst klaagt er niemand dat ik pas opsta tegen de etenstijd. Thuis vragen ze zelfs belangstellend of ik zit te schrijven. En, je zou je op toneel kunnen richten. Poeh, ze hebben grof geld verdiend aan die tournees. Het is duidelijk dat mijn familie nog stevig in het verleden leeft. Maar zoals ik bij iedereen altijd al deed, zeg ik op alles ja en amen. Doe alsof ik serieus naar ze luister. En soms glimlach ik zelfs tegen hen. Maar geen denken aan dat ik nog één klap schrijf. Quizá como en los conciertos o los cantantes hay un bis, es decir, este era el final, pero ahora desvelamos que hay una sorpresa, quizá porque un poema no termina y siempre lleva otro. ¿Verdad, Clas? El jueves estuve en el Instituto Cervantes y la profesora de literatura que me entrevistaba me preguntó por los cafés, por si ya conocía los cafés de Holanda, si ya me había tomado un café, viendo que yo era una persona que se dedicaba a esto, además de que era una manera de no hacer nada, lo dice en un poema de mi juventud. Y recordé que verdaderamente para mí Europa son los cafés y una ciudad son sus cafés, lo que es estar en un café, ver la vida a través de las cristaleras de un café, y que hace muchos años, el año 99, me invitaron a la Maison de l'Europe de París a participar en una mesa redonda sobre cómo veíamos los escritores europeos Europa, y el título que di es Europa, un café nunca está lejos, que es un verso de Juan Larrea, un poeta del 27, del que había hablado el día anterior, como algo que para mí representa mucho a Europa. No hace falta, y yo hablaba del café en esta ponencia. Hay una frase de Schubert, un pensador francés, que me gustó citar, que decía algo así como: las bebidas acuosas concentran, por eso estamos bebiendo agua, porque hemos de estar concentrados. El vino hace expansivo. El abate de Lille decía con mucho acierto: con una taza de café nunca estamos solos. Yo pienso que es muy verdadero, esta sensación que se tiene en un café. Y dije: estás eximida de traducir esto. Okay, gracias. Estás eximido, no hace falta. Lo dije el otro día en el Cervantes y dije que, bueno, que claro que conocía los cafés de Holanda, que yo he participado, he tenido este gusto, este placer, en una antología de poetas de Deventer, con un poema escrito en un café de Deventer y que lleva este título, que Clas me vio escribir a su lado y que vamos a leer. Creo que no cabe mejor despedida. Estamos en Deventer, estamos en un café, estamos en Europa hablando de poesía y vamos a leer este poema escrito en Deventer el 13 de noviembre de 2015. Ja? Con mis excusas, abrevia lo que quieras. Ik heb net toestemming gegeven, tenminste, ja, ik hoef niet alles te vertalen, zei hij erbij. We doen even alsof het een concert is, dus het concert is afgelopen en nu komt er nog een toegift. En naar aanleiding van de presentatie die ze in het Instituto Cervantes hebben gedaan in Utrecht, waarin hij werd gevraagd naar het café, zeg maar het concept café in zijn poëzie. En ook of hij de Nederlandse cafés al kende. Nou, die kent hij. En hij vindt ook, daarna vertelde hij een verhaal over een andere bijeenkomst in de jaren 90 in Parijs, waarin hij werd gevraagd naar een soort definitie van Europa. En toen gebruikte hij een citaat. En dat is Europa, dubbele punt. Er is altijd een café in de buurt. Nou, we zijn nu in een café. Dus hij gaat een gedicht voordragen dat hij in Deventer in een café heeft geschreven. En dat is opgenomen dus in onze bundel naar aanleiding van het 5-jarige bestaan van het Dichterscafé. En ik zei, Santiago, ze hebben me gevraagd
of ik ook iets zou willen bijdragen. Maar ik zei, ik kan niks anders dan vertalen. Dus ik zei, ik heb jou nodig. Hij zei, het is wel toevallig. Maar ik zei, het is al jaren geleden dat ik eigenlijk een gedicht heb gemaakt. Maar ik heb hier een gedicht gemaakt en dat heette In een café in Deventer. Want een van de gedichten moest ook over Deventer gaan. Ik zei, muy bien. Ahora entiendo por qué estamos in Coffee Together. Sí, No, sí. Es que había un Es un final café. cantado para esto, Sí, claro. sí. No hay otro final. Había un bis preparado. Lo del boceto era un amago. Había un final más verdadero. Sí. Ja, dit is nog, eigenlijk nog een. Dat was niet het echte slot. Dit is het echte slot. Dit is, salut. Ongeveer. En un café de Deventer. Palabras. Palabras y café en Deventer. Con Clash. En este café agradable que me tienen los cristales, el mar y las medas desde la gola del Ter en la pantalla de su ordenador. Hablamos y trabajamos. Es también trabajo aunque lo hagamos con pasión. En este momento en que la conversación se detiene y él se abstrae y se concentra en el ordenador, miro por las cristaleras. Precioso Deventer. Luego siento palabras, que así, con palabras, quiero empezar un poema en la libreta que me regalaron, con la disposición de versos que pueda, y para decir que estoy vivo, que vivir puede ser la dicha y no solo herida. La vida puede ser y sentirse como fuente, como dice el verso de Guillén que he empleado para mi conferencia en Ámsterdam y cuyo sentido le he explicado. Ahora, en este café de Deventer, en nuestra charla, que en este momento tiene una pausa. Busco la luz y el aire, miro por las ventanas, que son de hecho unas cristaleras espléndidas, completas, y por las que estalla el día. Palabras. Vida. Ya está. Ya basta, como Guillén diría, Guillén, que estará presente en Ámsterdam con su sentir y querer la vida como fuente, y lo está también ahora, en estos versos que escribo en un café de Deventer. In een Deventer café. Woorden. Woorden en koffie. In Deventer. Met Klaas. In dit prettige café dat me vangt in de ramen. Op zijn computerscherm de zee en Las Medas. Vanaf de Gola del Ter. We praten en werken. Ook dit is werken. Al doen we het vol overgave. Nu het gesprek even stilvalt en hij in gepeins verzinkt en zich richt op zijn computer, kijk ik door de ruiten. Prachtig Deventer. En dan voel ik woorden, dat ik zo, met woorden, een gedicht wil beginnen. In het notitieboekje dat ik cadeau heb gekregen. Ontvankelijk voor versen als maar kan. Om te zeggen dat ik leef. Dat leven geluk kan zijn. Niet kwetsuren alleen. Het leven kan een bron zijn. Zo aanvoelen, zoals Guillén zegt in een vers. Dat ik gebruikt heb voor mijn lezing in Amsterdam. En dat ik net heb uitgelegd. Nu, in dit Deventer café, in ons gesprek. Dat op dit moment even stopt. Ik zoek het licht en de lucht. Kijk door de ramen, gemaakt van schitterend glas. Uit één stuk, waardoor de dag naar binnen stort. Woorden, leven, dat is alles. En voldoende, zoals Guillén zou zeggen. Guillén, die erbij zal zijn in Amsterdam. Die het leven voelt en lief heeft als een bron. En er ook nu bij is, in deze verzen die ik schrijf in een Deventer café. Si hay alguna pregunta, con mucho gusto las contestaremos. Y antes, lo traducirás tú, Klaas, por favor, expresar mi alegría, mi agradecimiento por estar hoy aquí, porque hayáis venido todos. Y unas palabras de especial agradecimiento para Bodil, por su compañía, por su ayuda, por su entendimiento y por el acierto con que nos ha acompañado en la aventura de estos 2 días. Santiago wil zeggen dat hij ontzettend blij is dat hij hier weer is geweest. En natuurlijk dat jullie gekomen zijn om weer naar hem te luisteren. En hij wil bovendien, bovenal wil ik eigenlijk zeggen, Bodil bedanken voor haar tolken. Dat ze een ontzettend goede en vol begrip en met overgave en met tolken. Alles. Hartelijk dank en
Tot over een jaar of anderhalf. Zijn er nog vragen? Ik heb alleen maar een opmerking. Mag ik dat aan de tolk vragen? Ja. Wilt u controleur zeggen dat zijn gedichten mij heel waardevol zijn? Ja. Sí, que para ella son muy valiosos. Dile que eso lo agradezco mucho. De momento a mí me han permitido seguir vivo, me alegra que le sirva también a alguien de algo, además de a mí. Ja. Heel erg bedankt en ook dat idee van de poëzie als verlossing of als redding. Hij vindt het geweldig dat zijn gedichten, los van dat ze hem hebben gered, ook aan anderen kunnen behoren. Ik zou eigenlijk willen zeggen dat ik van Santiago heb geleerd, laat ik zeggen, het vertellende, de fluency en het ritmische bewegen van de tekst, zodat er spanning opgebouwd wordt en ook behouden blijft. Ik vind vaak teksten zo gekoupeerd, kleine stukjes, maar hier zit een bepaalde voortgang in, vertelling in, narratief. Ja. Het narratieve spreekt mij vooral ernstig aan. Sí, dice que ha aprendido de tu poesía la importancia, digamos, de lo narrativo, de la narración, de contar una historia. En je zei nog iets anders behalve het narratieve, was het ritme ook, hè? Ja, ritmiek. Ja. Ja. Se lo agradezco mucho y son dos cosas que están en mi poesía de manera muy fundamental, muy importante. El narrar una historia, la poesía narrativa, la que hay cernuda al castellano. Hay un poeta catalán, Gabriel Ferllater, que dice, para explicar que su poesía es tan narrativa, que no ha conseguido llegar a escribir una poesía que no tenga forma de esponja, diciendo que es muy prosaica. También estás eximida, te aguces lo que puedas, para denotar el carácter tan cercano a la prosa que tenían las poesías tan desnudas de Berlioz Salinas. García Lorca las llamaba prosías en vez de poesías. Esto es una manera de hacer poesía. Me alegra que le haya acercado a esta manera de hacer, al contar historias, y la presencia del ritmo es fundamental. El carácter musical, el principio, la génesis, el primer embrión de un poema mío, siempre es musical, siempre es el ritmo. Y es el ritmo el que lo hace avanzar. Hemos escogido este de Tantarea, que es el primero que hemos leído precisamente como poema en que se ve esto de una manera muy clara, ¿no? Como el ritmo lo hace tirar adelante. Y todo es el ritmo. Nou, ik ben natuurlijk heel blij met de opmerking, maar hij herkent het ook heel erg inderdaad. Het zijn twee belangrijke aspecten. Zowel het verhalen vertellen als het ritme en de ritmiek in zijn poëzie. Hij gaf weer een heleboel citaten waarvan hij meteen zei, nou ja, wat je kunt, vertaal dat. Maar dat vind ik dus elke keer erg lastig. Het is een soort wandelende encyclopedie. Maar de eerste gingen heel erg over een soort van tussenvormen inderdaad tussen poëzie en proza. En hij gebruikte die het woord prosias. Ja, dus proëzie zouden we dat ze noemen in het Nederlands. Ja, dus een En soort... muziek, hè? Het is ook muzikaal. En daarna begon hij inderdaad over het muzikale Ja. en het ritme. En dat elk gedicht bij hem daar begint. Bij het, en ook, het is klopt dat we helemaal in het begin zei hij dat ook over het allereerste gedicht en Tantarea, waarover hij zei, ja, daar is ritme heel belangrijk, dat is eigenlijk één zin. Ja. Dat hebben we precies uitgekozen omdat het het voort laat lopen inderdaad. Ja, Zo het ritme trekt de tekst als het ware. Ja, is duidelijk. Ja, zo is het. Alguna pregunta más? Nog een vraag? En generaal, es usted un hombre feliz. Todo lo que me dejan. La felicidad a veces es cosa de dos, a veces es del ambiente, de muchas cosas. Todo lo que me dejan y todo lo que puedo. Pero, como dije, ha leído Clas, yo soy partidario de la felicidad. Creo que tenemos este deber. Ahora no siempre nos dejan cumplir nuestros deberes, aunque sean un deber. Ja. Hago lo que puedo. Op de vraag of het nou wel een gelukkig man is. Ik ben in elk geval voorstander van geluk. Dus, het lukt misschien niet altijd, maar we doen ons best. Ja. Mooi, heel mooi. Ja, leuk. Pues
muchas gracias a todos de nuevo. Ja, Pues a una feliz tarde en Deventer en un café. Een gelukkige middag in Deventer. Oké, sessie gesloten.